contact? Kun je mijn praten? Ja, ik hou ook contact met haar. Mooi Pien in het het nemen de vrijwillige doekers een laatste oefendoek in het Dokkumer. Van de 6 doekteams in Friesland bleven er 2 uur die van Leeuwarden en Snits. Als alternatief komen er de oppervlakte redteams, maar die kunnen net onder wetterziekje. Daarvoor moet een doekteam uit Leeuwarden komen. Wie zei dan gek? Ja, de meesten moeten wat langer hun adem in houden. Ja, klinkt misschien heel cru. Ja, ze is het toch. Maar als het heel belangrijk wordt, ja, dan kun je op je vingertjes natellen en dat de kans dat de meeste leven eruit hellen wordt en red wordt, is heel iets. Agressie voor de hulpverleners hebben ze het product. Ja, toen had op een gegeven moment wel mensen, de media gaat steeds harder. Mensen bellen kwamen er harder. Dat we aan de kant zien en niks door. En dat de mensen zeiden van, jongens, wie verwacht je wat van? En dan kunnen we niks doen, omdat we gewoon wachten maar op het doek. Wat ik al zei, wie kan mijn brandweerpak is het water net één keer weinig uithalen. Maar ja, dan zit te wachten en te wachten en te wachten. Wat dan? Springst er dan de kiem? Ja, het net zo, maar het zou heel goed kunnen dat dat dus wel gebeurt. Ja, en dan krijg je dus ik weer risico voor u. Ja, het zou kunnen. Maar ja, dat weet je net eerder voor dat gebeurt. Ja. Ooit zou het doekteam hier al opheven worden. Maar omdat het oppervlakte redteam in Burgum nog net klaar weer, is dit uitgesteld. Dan hebben ze de tastzissing die je van, dan zwaar je weer dat per je mij de teams operationeel binnen. En wat voor omstandigheden dat nog net organiseren is, dat leed ik in de midden, dat weet ik net. Maar ze zijn nog net operationeel. Ja, dat is een zwaargelijk iets. En dat komt de hulpverlening net ten goede. Nee. Per wanneer moet dat operationeel zijn? In principe per november. En is dat dan ook zo? Dat zijn de beloftes. Ja. Maar is dat dan ook echt zo? Nou, dat zullen we per november zien als het operationeel is. Maar zijn die mensen al opgeleid? Dat is mij niet bekend, eerlijk gezegd. Het is al over 3 weken. Ja, het is over 3 weken. Ja, een tijd na dat. Dus het kan zo zijn dat straks de duikteams hier in Noord-East-Friesland zijn opgeheven en dat er nog geen oppervlakteteam is in de buurt. Daar kan ik geen uitspraak over doen, omdat ik daar geen zekerheid over heb. Dit is weer een historische datum. Historische datum, jongens. Wat zal het messen? Ja, alle.